Ja, we wonen hier al 40 jaar, dus we kennen al aardig Fries knuppelje of net staan. Ja. Wat is het ervan? Nou, moet kennen, ja. We kunnen die paal wel afbreken. Ja, wat hast je, jongetje? Tieke dank. Jiske vet. Ja, jongen, bij ons wordt Omroep Friesland opgenomen op het werk, weet je wel. Ik kom de hele vakantie gamen en niks anders. Heb je zien? En rotjoch op je beeldscherm. Hier. Studio sessie. En Wekelijkse studio's. studio's. We hebben niemand minder dan... Gij. Brian, denk terug. Wij kennen Fries. Ik echt. Rotjoch op die beeldscherm. Wij hebben weer een nieuwe studio sessie. Vogels laten met de loden weer. Zouden we misschien over ons gaan? Als je telefoon. Hoe kijk je dit lijkt tegen Ja, daar hebben we echt